Biljartteam Jan Wiemers hier nu Dokkum is voor het eerst in haar historie kampioen van Friesland worden. En dat kwam eens uit het niet. Het weer een week of 6 zomer volgens mij links goed ik werd. Toen pakken we op een gegeven moment 39 punten. En dan kist 45 punten totaal. Als de alle draaien winst op de allergunstigste manier is 45 punten. Wij pakken 39. Nou, dat weer een hele dikke klapper, ja. En de week erop weer die 41. En toen weer een keer 45. En dat ging maar door en dat ging maar door. En juist er jong, ja, toen moesten we minimaal 21 punten halen. Wij dachten, nou ja, het moet even gebeuren. Dat moet wel lukken. Maar toen hadden we de puntjes, dus we hier niet een puntje hoor. Dus vandaar dat we nou voor de laatste wedstrijd van die oren al kampioen binnen. Aan het begin van het seizoen zeggen er dan ook Hielendal net zo kampioenschap achteruit. Begin ben we gewoon echt heel relaxed begonnen. En ja, de punten die kwamen net zo bot. Ja, en toen de corona natuurlijk had alles weer stil. En toen begonnen we weer, ja, en toen kregen we vleugels. We slepen de ene winstpartij naar de andere binnen. Het kampioenschap is voor de biljetters extra bijzonder. Haar intussen verstoorde kameraad Andries van der Meer verzwargen normaal sprutsen altijd de biljetlocatie. Ja, Wiemers is gewoon van oudsher natuurlijk altijd van der Meer geweest. Nou, door omstandigheden, de meeste mensen zelf wel weten wat er gebeurd is. Ben wij uitweken en we gaan een mooi plekje in de harmonie krijgen. Daar een filmzaal. Hebben we boven een zaaltje huren wij. Nou, en daar ben ik weer heel tevreden. En wel een stukje rustiger, minder stamgasten. Dus wie wil heel gezellig met die stamgasten, maar een beetje concentratie heb ik wel bij het speeltje.